Mensen is niks vreemd natuurlijk en de bakker ook niet. Ja, daar werd ook gevoedeld, ja. En het heeft allemaal te maken met dit Europese keurmerk. Want sinds 22 januari is de Limburgse vlaai een officieel Europees streekproduct met bijbehorende bescherming. Het moet dagvers in Limburg gebakken zijn. Het mag niet ingevroren worden. Het moet rijkelijk belegd zijn. Het mag tussen de 140 en de 1,4 kilo wegen. Het moet in Limburg gebakken zijn. En daarvoor kwam dit keurmerk op de markt voor de enige echte authentieke Limburgse vlaai. En dat blijkt goed uit te pakken. Nou, die stijging is fors. Hè. Die stijging is, dat loopt al tegen 20% aan. En op sommige soorten zelfs nog het meer. Dat verschilt ook een beetje per soort natuurlijk, hè, want men heeft geen veel. Maar is in duidelijkheid ries, de abrikoos en strooisel met gele room of met pudding, zijn echt wel de highlights. En ook bij de klanten zit die nieuwe status tussen de oren. Ja, ze moeten echt goed herkenbaar zijn. Het zijn altijd de vaste klanten, maar we hebben ook mensen uit Amsterdam of uit Rotterdam. Die komen ook als ze bijvoorbeeld hier zijn voor de werk, voor de bedrijven, komen ze echt hier langs om hier de vlaai te halen. Dan is dat richtig een beetje landelijk worden hoor, met de Limburgse vlaai. Maar het succes heeft ook een keerzijde, want er zijn bakkers die hun vlaaien onterecht het label Limburgs geven. En de vlaai wat door Ongerveld, wat Limburgse vlaai is, die verduidt niet aan het dossier. Niet dagvers. Waarschijnlijk niet, nee. De zachte bodem. Oog. Het ligt gevoelig dus, de bescherming van die Europese status, die ondertussen ook de hoogste Europese beleidskaders heeft bereikt. It's light and sweet and tempting. De handhaving van die Europese status, zoals ook parmeham of Goudse kaas, ligt op nationaal niveau. Dus de Nederlandse autoriteiten moeten misbruik tegengaan. De Limburgse bakkers trekken nu aan de bel. Ja goed, we hebben daar melding van gemaakt. En de NVWA moet in actie komen. Maar Voedsel- en Warenautoriteit. Voedsel- en Warenautoriteit, sorry hoor, die moet in actie komen. Ik vind ook als die spelregels er zijn, en er zijn een hele hoop bakkers die zich daar aan houden, nou dan vind ik dat degene die daar probeert langs te laveren, toch even op de vingers getikt mag weer op een of andere manier. En niet met een boete, maar wel met een waarschuwing in eerste instantie. En dan zeggen van, hé, wacht even, je mag vlaai verkopen, prima. Maar als het Limburgse vlaai moet zijn, dan moet het wel volgens de spelregels. Om de Voedsel- en Warenautoriteit tot actie te dwingen, richten de Limburgse bakkers zich nu ook op Europa. Brussel ligt al in de clinch met Nederland over stikstof en migratie. Daar komt nu ook de Limburgse vlaai bij. Dus ik heb op een gegeven moment gezegd, als we het vanuit Nederland niet geregeld krijgen, dan doen we het via Brussel naar Nederland, misschien dat dat wel gaat. Ja. En dan hopen we dat ze een beetje actie gaan ondernemen, dat het wel aan de rollen komt en dat het wel in het systeem komt bij de NVWA dat het wel gecontroleerd moet gaan worden.